Aan het begin van deze viering willen we ons even bewust worden van onze fouten, van onze menselijke tocht en onze zonde. En God om het verder. Wij danken u voor de vriendschap en voor de onderlinge verbondenheid die wij binnen de schutterij van elkaar mogen ontvangen. Wij bidden u door Jezus Christus, uw Zoon. Amen. We gaan nu luisteren naar een stukje uit de brief van Sint Paulus aan de christen van Rome. Voor ons, in onze manier van omgaan met elkaar, in ons samenleven. Laten we daar maar heel rustig naar luisteren. Lezing uit de brief van voor onze gezinnen, dat ouders en kinderen bij elkaar vreugde en geborgenheid vinden, dat een thuis aan alle warmte en genegenheid mag bieden. Laten we bidden. Voor allen die op taal of bivak zijn, dat zij vriendschap geven aan elkaar, genieten van al het goede dat ze van elkaar ontvangen en de schepper danken voor een mooie natuur. Laten wij bidden. Voor de kerk
dat in ons leven elke dag, in onze manier van omgaan met elkaar, iets mag te zien zijn wat we hier samen